Goedemorgen mensen, zoals je kan zien, ik krijg een zo aan te zien. Maar ik is via hier vandaag op die video. Zo, vandaag ik maar pisag hier zo. Zo, nu ik kan zien. Ik is pisag om schoon te maken mensen. Ik is pisag om schoon te maken. Je kan zien. Schoon. Schoon. Ik droog die goed maar lekker vandaag af man, zien jullie? Ik droog goed vandaag af met mensen, goed vandaag. Zo, en zo wordt het afgedroogd mensen. Zo wordt het afgedroogd. Het wordt afgedroogd mensen. Je kan zien op de video. Lekkertjes. Lekkertjes. Als ik hier klaar zat, heb ik hier uiteraard ik heb ik de video's maken voor je daaraan dus. Zoals weer dat mensen. Zullen we net daar aankijken. Ja mensen, mensen, wat ik krijg hier zo aan te zien. Dus krijg is af op je oomlijk. Zo, ons weet nog niet wanneer gaat het aan. Misschien vandaag, misschien vandaag, misschien niet vandaag. Misschien weer morgen of maybe vandaag, maar ons geloof aan niet zo. Maar de duivel is zo tussen ons. Ons wil je die duivel moet aankomen bij ons. Die duivel van kap maakt. Ons moet die duivel uit ons krijgen. Hadden we zien, ons kracht gaat aansluiten. Nou, waarin niet man. Zien jullie me mensen? Jullie kan zien, ik is maar eerst schopje zag. Zo, dus.
Dis nou die heel eerste video wat ek nou maak op die oomblik. Soos julle kan sien nou. Eerste keer wat ek 'n video maak. Hoe ek skoolgoed afdroeg en wegpak. Die eerste keer. Het is die heel eerste keer wat ek die video maak met mense wat die video sien. Die laaste een na my mense, die laaste een. Ja, my mense, ek hoop julle het gekyk die ding. Ek hoop julle is nog goed en ek hoop julle is nog koud. Ons weet, die mense weet nog aan die besigheid. So, sal seker wat dag anders. So, my mense, wil net vir julle sê, ek hoop julle is goed, julle is koud. Ek wil hê, julle moet vir my subscribe. Jy moet vir my comment en sê, en subscribe. En gaan maar by. Maar soos ek julle sê, so. Jy net die en vir my comment, subscribe en sê, comment daar so. Follow ons my op TikTok en alles. En op Instagram, julle sal sien, ek is op Instagram. So ja, ek is van die wax. So, julle sal sien, Don Tada. Is Don Tada aan die kant, spin op by.